partijen niet op vreed. Het gong deze week eens maar om één ding. De redding van Griekenland en dus van de euro. En dat slagen dus. En daarom trakteren wij goed op Griekse hapjes. En het draaide deze week net alleen nog om geld. Het draaide ook om macht. En hoe macht praten we met de nieuwe PVV-leider in Friesland. Hoe geld praten we via met twee vrouwen die op compleet verschillende wijzen zien geld onzien. Theatermaker Tette Glashouwer en economiejournaliste Erika Verdergaal. Maar ik begin bij deze man, Dino Michidis en Leonidas Daniolos. Hoe blijft binnen jou dat Griekenland redden is? Ik ben blij. Ja? Erg blij. Waarvoor? Van de volk. Niet van de regering, maar van de volk. Want het volk heeft het verzinnen en de regering heeft er een Die zootje zijn van de maken. doempers voor de hele situatie. Nou, wij dachten een mooie gelegenheid om het publiek nu eens even wat lekkers te Jan en zelf te trakteren aan die tafel. Want ja, een feestje is het wel. Wat heeft al hier mooi gebracht? Wat heeft u meegenomen? Tzatziki, taramasalata, keftedakia, dat is gehaktballetjes. Ja. En Roepen sterk in ieder geval. nog Lekker. meer. En er zit er wat in de magnetron. Ja, Van de oven. nog niet. Oké, nou er is genoeg. En dan olijven, Ja. feta, ouzo. Hoezo? Heel goed om een beetje op gang te komen. Ja. De ondernemers uit Drachten ook, die binnen al gek op. Adrenaline een beetje omhoog geven. Ja. Hey, voordat we beginnen, even een gebroek. We hebben per woorden hebben we uitgezocht. 1 miljard per keer, want het is bij Jim gebroek om pats op de grond te slaan voor geluk. Nou, ik denk dat Griekenland dat gebroek... met deze glasborden, dat de splintjes niet in mensen gaan. Zullen we maar eens iets aan? Ja. Nou, ze zit achter een sket, het komt wel weer goed. Hij is er wel. Wat zou je erbij? Bravo. Bravo! Nou, mooi, succes! Nou ja, dit reden we aanstaan wel weer eens op. Eerst even de provincie en Ljouwert, want die hadden moeilijk vol uit 2018. Wolf geen culturele haatstetten samen, maar 2018 is nog zo 4 voort. En om in de sfeer te komen hebben wij de kranten van 28 oktober 2018 alvast op een kop tikken. En nou ja, daar zit een heel soort aardig in. En je kan wel even mooi zien. De eerste kop, ik let hem even zien, Robert Veenstra, wie in het Nijs, en die stapt de zoer. Die gaat naar een gokkantoor. Nou, ik krijg wat van hem. Ik vind trouwens opmerkelijk dat hij in 2018 nog directeur is. Ik denk net dat hij dat helpt. En dan de volgende kop. Hij zit hier bij ons aan tafel. PVV-minister van de Galien. Stapt op wegens affaire met Iraanse secretaresse. Ja, van de Galien. Zo'n nieuwe PVV-minister worden willen trouwens? Nou, dat stel ik aan zo. Even een orenkop. Kogel eindelijk door de kerk. Stoomtrein rijdt definitief eerste rondje in 2019. Dat is wel heel pessimistisch, hè? En dan de laatste. Ja, ze laken het zo mooi. Maar culturele hoofdstad 2018 Almere, groot succes. Dat is net de bedoeling, nevens mij. Nou jongens, aan tafel. Ja, aan tafel met Treije Meesken. Ik begin even een liedje rondje, want het ging vooral over Griekenland. Is het goed dat ze redden binnen? Ja of nee? Voor zover ik er iets van snap, lijkt het me wel goed. Ja, want je begreep het net helemaal? Nee, economie vind ik moeilijk. Ja. Het is ook ingewikkeld. Ja, Zoveel erg miljard. Jo, weet het wel? Ja, goed. Zowel voor de financiële markten als ook voor de Grieken. Je kunt niet zomaar een land in Europa eruit gooien. Dat kan niet. We moeten het met z'n allen oplossen. Okay, goed. Otto van Galing, PVV'er. Goed of net goed? Nou, ik denk dat het goed is dat er een oplossing is en ik hoop dat het goed uitpakt. En vooral voor de mensen in Griekenland, want daar komt het toch het meeste op deel. En die ben volgens mij op dit moment zwier de dupe van deze hele situatie. Ja, nou, dat jij we krijgen, hè? Voor het Precies. volk is het goed. Ja. Mooi. Nou, ik ken nou jou, want je ziet hem hier al zitten. Otto van der Galien, hij wie na de statenverkiezings de ultieme kandidaat om de Friese leider van de PVV te winnen. Toch waard hij het net. De onbekende Jelle Hiemstra die kaapte de functie van fractievoorzitter Samar Fassim Noordzwaai. Maar Hiemstra stapte deze week uit de partij en Sawat van der Galien het toch nog. Ja, de held van de week. Van der Galien, het is best wel nu vergong hè, deze week. Die man die stapt samen op. Ik heb even, wat zit de belling deze week? En wat ik vooral vielde, het is wel een soort zeer in die steertefractie van de PVV. Ja? Ja.
Ik weet niet met waar je op praat hebben, maar ik denk dat het na een maandje, toen wij het bericht kregen dat Hiemstra opstapte, dat het alleen maar beter worden is. En dat wij hartstikke goed ons daarover heen zetten ha, en dat we heel goed verder gaan binnen. Maar daarvoor, want hij stapte niet één keer op. Ja, Hier heb ik net meer mooi praat. nee, klopt. Daarvoor wie het wel nog moet zien. Nee, dat ben jouw worden. Dat is absoluut niet zo. En jouw inleiding is ook een beetje tendentieus wat dat betreft. Na de verkiezingen ben we binnen kwam de zitten gewoon met z'n fjouweren. En toen is Hiemstra fractievoorzitter geworden. Ja, maar nou heb ik deze week contact gehad. Ik ben de nummer 5 van jouw list. Je kent haar wel, Carolien Ja. Knol. Die had het hele verhaal uit de doeken dien. Die zei het je mij. Het wie een zootje. Want die treien, Buisman, Adema en Hiemstra, die wien maar z'n treien. En Van der Gaal is die daar helemaal los van. Dus ja, dat klopje zo, dan zou ik het nou echt net worden wezen. En dan wie het unaniem dat ik het worden zou. Dus dat verhaal, dat mag je wel even mijn korreltje zout nemen. Nou, het is het nummer 4 van je partij. Maar mevrouw Knol die had er net bij zitten toen. Hiemstra is toen gekozen als fractievoorzitter. Nou, daar ben we mee aan de slag gegaan. Ik denk dat wij het redelijk tot goed dienen hebben voor een hele nieuwe partij. Wij zijn bijna al je mensen met weinig ervaring. Ja, ik ben de enige die dan nog aardige ervaring hier. Ik denk dat we er hartstikke goed terug in de sleen Ja, maar joh, hebben we toch echt wel een keer tocht van. Ik zit je met treien amateurs. Op een gegeven moment wie het zelfs maar Adema die waard onsprutsen. Omdat hij wat verkeerd die in de steertezaal. Heel belangrijk ding. De eigende jongen. Ja, maar als je op een gegeven ogenblik, als je met nee meesten binnen en die gaan het wut vieren, dat maakt al je wennen. Dus ik heb me er nooit aan ergeren. Ik heb wel tips jong hoe ze dingen beter doen kunnen. Dus Joost suggereren nog dingen die er eigenlijk net binnen. Nee? Nee. En wat er gebeurd is al rond de weekend, dat hebben wij helemaal net aankomen, Sjoen. Maar je hebt want ik heb begrepen dat je hem al 3 maanden lang net een staatsvergadering meer. Geen fractievergadering. Geen fractievergadering meer horen. Dat is echt net weer, want de laatste fractievergadering is begin oktober geweest. Nou, toen had de vakantie ertussen zitten. Volgens mij, goed in mijn holles even, het 10 oktober dat wij voor het laatste fractievergadering horen. Dus dat verhaal klopt het echt net. Apart dat ze dat dan zo vertelt. Ja, maar ja, ik ken net wat Noor zei, daar ken ik net voor. Nee. Dus ik vertel hier het verhaal zodat ik het ervaren heb. Ja. Nou, even hoe Hiemstra. Die man is op een gegeven moment wordt hij oevallen thuis. Ze had een onslag op zijn lippen. Ja. Maar voor mensen die het waarschijnlijk dat dien hebben omdat ze het in de PVV binnen. Zei hij zelf. Ja. Lul je dat? Nou ja, ik kon al wat de politie daar in de boeten bracht had. En de politie die had tot nog toe altijd zijn dat er geen enkele oorleiding is om te denken dat het iets met de PVV te maken had. Ze tasten volledig in het duister omtrent de redenen daarvan. Dus ja, dan kan ik wel wat roepen. Ik kon al wat de politie zei, dus ik weet het net. Nee. Maar dan vraagt hij om beveiliging van de PVV en dan besluit hij hem in de fractie van nou, daar wordt wij geen geld voor beschikbaar stellen. Nee, maar dat is natuurlijk heel raar, want eerst is die beveiliging betellen door het OM. Het OM had een tijd nodig vond dat er beveiliging weer. En toen had het OM zijn, nou die beveiliging is net meer nodig. Dus een soort raarwijze, als wij als fractie dan zeggen, wij betalen die beveiliging maar. Dat ken ik net, want mij wij als fractie hield, wij hebben een beperkt budget. En daarmee wij als fractie hield ik net voor besteden. Nee, dus maar het hij zei dat helemaal de niet. reden is dat hij opstapt is. Ja, Kan dat jou dan wel goed uit? Dat hij opstapt? Nou ja, om die Nee, tuurlijk net. Ik bedoel, het is alleen maar skeerlijk voor u geweest dat dit van de week gebeurd is. Ja, wat voor reacties heen hoor? Nou, wij hebben natuurlijk een heel grote reacties van mensen die zeggen, waarom is hij nou opstapt? Nou, wij gissen gelijk als Jim als pers gissen. Want hij had eerst geen verklaring doen. Ik word de man die mannen wekker bellen, toch een journalist van het Fries Dagblad. Die vertelde mij dat Jelle Hiemstra is opstapt. Wij wisten van niks. Hij had eerst net op een hicht gebracht. Daarvoor net, daarna net. Ja, dat is natuurlijk heel raar. En wij hebben toen duidelijk afstaan daarvan. Dit is kiezersbedrag. Hij is gekozen op titel van de PVV. Net op persoonlijke titel. En hij moet zijn zetel weer waarom aan. Ja. Nou, en dan komt er een man, die komt er dan een bijeenkomst. Ja. Dan Buisman en Adema, die toch wel een beetje bij Hiemstra in kamp zitten. Die bepalen dan dat jouw fractie wij zien het niet in kamp. En wij hebben een manje, mij zien trainen. Mij, het lijstopvolger en mij de fractiemeiwerkers hebben we binnen kwamen zitten. Hoe maken we verder, hoe zullen we verder? En wij moeten zo snel mogelijk naar boeten komen. En uitstralen dat wij een eenheid binnen. En we met trok in, want er staan belangrijke stedenvergaderingen op stapel. En dat hebben we die. Dus unaniem is toen besloten dat ik voorlopig fractievoorzitter word. Of voorlopig? Ja, dat stier ik duidelijk in het persbericht. Oriëli is zover.
hoe de situatie er dan heen leidt. En dan nemen we definitief besluit. Maar wij moesten nog wat doen. Volgende week woensdag is een begruttingsvergadering in de steden. Nou, daar willen we mij doen. Ja. Wij willen onze eigen punten inbrengen. Dus wij willen ook onze punten binnenhalen dan. Ja. Nou heb ik een verhaal die het, van jouzelf, van diezelfde vrouw die zei er zijn problemen is met de declaraties. Je hebt juist die sprutsen. Er sprake van dubbele declaraties en van een viste website die bouwt is €10.000 onder auspiciën van Hiemstra. Klopt dat? Er binnen in het begin wat strubbelingen was door de declaraties, maar alles is op dit moment in orde. Wij hebben alles controleren door een accountant en die zei dat het nou oké is. Ja. En diezelfde accountant doet ook de financiële administratie van de fracties. Dus wij zijn er op dit moment van overtuigd dat alles klopt. Okay. En er wie ik gelukkig helemaal niks tekenen, dus er wie ik helemaal niks definitiefs. Nee, dus dat Hiemstra de mooie slompe hield van Trogong is, of die het volle intenties die in dan... Ja, dat weet ik net. Volgens mij op dit moment klopt het alles. Uw accountant die zei dat het klopt, daar komt maar op aan. Ja. Hey, en het Geert Wilders om mee op praat? Ja. Ja? Hoe wie dat? Nou, voor een man. En ik ben uitgenodigd voor een gesprek in Den Haag. Ja. Dus. En heeft hij nog even een keer vragen of je nou echt wel zin dat islamisering? Daar hebben we het net hoor. Nee, want het dient jou wel duidelijk zijn? Nee, daar hebben we het hier in Friesland nog nooit over gehoord. Dus dat is helemaal geen issue. En dat vonden wij extra raar, dat dat nou niet eens opgevoerd wordt als reden voor de breuk van Hiemstra. Wij hebben er in de fractie nooit één keer gehoord. Nee. Het is gewoon geen issue. En de gaat de provincie ook net hoor. Hebben die Hiemstra, hè? Want Sietse Maaike, je stemmers van de PVV, 24 stiks, die hebben ook op hem gestemd. Hij krijgt nou in zit, iemands partij. Hoop je nog dat hij dat ding opjouwt? Ik hoop dat hij zijn zetel nog opjouwt. Ik hoop dat hij trok rijdt dat dit net kent, dat het kiezersbedrog is wat er docht. Hij hier net voldoende stemmen voor de voorkeur zit. Dus hij had geen, moreel had er geen jocht op die zetel. Okay. Nou. Maar Jokin Sietse en Maaike wil geruststellen nou, van het komt goed. Jongens, de stedenfractie die spul en... Absoluut net. Wij hebben juist een hele vruchtbare vergadering gehoord. De neuzen staan al hier dezelfde kant uit. Het komt helemaal goed. En ze zullen nog van u jaren. Oké, nou sla maar een boet stikken. Mooi wel. Huppakee. Hartstikke flats. Och, ja. Je gaat wel verder. Jim zeggen het kreeg al in uw digitale kranten van 2018 dat de stoomtrein uiteindelijk pas in 2019 rijden zal. Nou ja, dat is helemaal niet vier, denk ik. Maar actueel is nou dat de bouw van het emplacement van de Friese stoomtrein in Snits door bouwbedrijf Friso stillijn is. En de stichting maakt maar yield op het kleed komen, want oors komt die stoomtrein er net. Maar hoe zit het nou al hier? En hoe groot is die kans dat die stoomtrein in 2012 rijden zal? Duke Kroeze die zocht dat voor u uit. De Friese stoomtrein. In 2007 zijn de plannen bekendmaken, maar er is nog altijd geen trein. Bij Omroep Friesland hebben we er een heel soort items op maken. Maar even zien op internet. Stoomtrein. En dan is dit het laatste bericht. Friso skrost werk stoomtrein. Het is een verhaal van pieken en dalen, dat kan je op de berichtje houden wel zien. Maar de vraag is, komt hij er ooit? Nou, laten we eerst maar eens naar Snits gaan. Max Kooijmans, dat is de dreuende kracht achter de Friese stoomtreinmaatschappij. Hij wil het nota geen commentaar aan op de problemen. Er is een bestuursvergadering en pas na de tijd wil hij misschien commentaar aan. Dus daar hebben we nou nog niks van. Nog net zo lang dienst sloeg deputaire Janne Witske de Vries hier de eerste peel. Nou, en je nou, er gebeurt helemaal niks. Laat ik maar zijn, maar de gemeente Zuidwesthoeken belly. Zien of ze daar, nou ze staan er gewoon als een commentaar aan willen. Jou je een commentaar op het stillezen van de bouw? Dat geven wij Jan zodra de stichting maar een verklaring komen is. Ja, daar wil je dus ik net volle biezen van. Hier begon het al hier, het Nationaal Modelspoormuseum in het oude stationsgebouw van Snits. Nou, je bent en wat ze daar meer weten. Stoomtrein pas in 2012, dus nu nog niet. Of nu niet. Goedemiddag. Hoi. Wij zijn van Omroep Friesland. En wij winnen er even. Hebben er een hoop vraag naar? Ja, dat is een hoop. Heel veel mensen hebben ernaar gevraagd, maar we konden het moeilijk met de vrijwilligers redden. Hè? Wat jij jou dan? Dat er problemen binnen met de betalingen. Nou, en daar hebben ze tijdelijk de boel even sletten. Dat er weer yield op tafel komt.
Bij het haatkantoor van Friso in Snits is geen een van de verantwoordelijken aanwezig. Nou, maar zijn bij de provincie jaren. Je keer ze ervoor? Om op het moment hier net op te reageren. Dus we ook nou even geen uitdelings over de stoomtrein. Ja, het is nou echt een zaak van de stichting. Dus begin ik net doen op die fysiek. Voorlopig moeten we dus maar deze trein doen, want de stoomtrein die komt er voorlopig nog net. Ja. Nou, wat weten we nou eigenlijk? Wat gebeurt er nou? Nou ja, er is duidelijk wat aan de hand. Ik heb van de middag nog met Max Kooijmans bellen. Ze ben met het bestuur bij me geweest. Maar hij tilde nog hoor het weekend heen. Nou, ik weet niet of dat een goed teken is, maar nog geen uitsluitsel dus. Oké. Nou, wie jij dat wel? Ja, ik zal even omvallen. Ja, ik jij nog volle meer. Ik denk dat dit al in haar outfit helemaal clear zit. In a rich man's world. All the things I could do if I had a little money. It's a rich man's world. Yum pum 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 ta da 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 yum pum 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 ta da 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 yo. Is it? Oh, is it a rich man's world? Ja, 30, kom er gauw bij. Dat is toch echt yield het thema van deze week. 30 glashouder, wij kennen jou van Suvenuver. Ja. Daar wie een hele aparte types en echt toneel en theater op een hele mooie wijze. We hebben er een filmpje van maken. Zullen we er even naar zien? Dan weten de mensen wat de basis luidt. I got a doll with no tits and no ass, just beautiful long hair. But in our family, we did not need beauty. We had Jesus. Face the spirit and the devil you suit. Ja, dit komt uit Yes to Live and Love, jij? Ja. Ik in Amerika, want je zal aan naar Amerika te optreden. Mooi oorprogramma, Geld en Genoeg. Maar alle twee. Alle Maar Yes to twee? Live and Love, ja. Maar Ja. a diptych heet het. Maar dus dat maakt al hier in het Engels, in het Amerikaans. En we zullen hier ook optreden in San Kjemmeke. Hoe gaat dat daar? Ik dacht een groot theater voor 30 glashouder. Nou, ik ben vorig jaar even naar Tagient. En toen weer dat is echt op zijn Amerikaans. 2 van mijn 3 gigs die ik heb zo cancelen. Optredens. Dus toen dacht ik, nou ja, ik kom hier niet voor niks. Dus ik ging alles muziekje. En toen dacht ik wil wel bij mensen thuis spelen. Dus dat ik toch een gevoel krijg van of het omslacht of net. En dat weer eigenlijk zo leuk. Dat ik verder ging koelen en dan kan je tot uitbreiden. Heeft tot meer connecties. En nu begin ik in elk geval met 3 theaters. Ja. En Geld en Genoeg is het, hè? Dat is, ja. Dat is de basis van, nou, Suvenuver, even wat uitlezen. Op een gegeven moment de subsidie-infuus gonger aan. Toen moest je al alleen nog verder. In die tijd werd nog niet praten over infuus. Oh, nou ja, Maar subsidie. Dat werd nou in de PVV-term, Ja. dat dan vaak niet voorbij komt. Maar dan moet je zelf verder, Ja. zonder yield. Ja. En komt daar die creativiteit aan voor? Nee, dat sloeg in eerste instantie helemaal deer bij Ja? mij. Ja. Ik heb een jaar lang dat ik alleen maar dacht, ik weet het echt niet meer. En toen dacht ik, nou wist wat, als ik het zelf niet weet, dan doe ik gewoon alles wat op mij aankomt. Alles. En een van de dingen die op mij aankwam, wie een producent, die vroeg of ik in Amerika optreden woer. Dus dacht ik, nou ja, Maar dan ging ik wat dat voor show wel. Maar die Yes to Live and Love. Ja, oké. En toen deed ik alles wat ik kreeg. Dus ik moest weer repeteren, maar dan kwam er weer iemand naar mij toe. Die zei, was toen niet even een studio, hè? Of iemand vreeg van, was misschien regie, hè? Of wist wel. Dus op die manier heb ik dat maken als giften van vrienden. En zij is dat verder gong? Eigenlijk een libben zonder zo volle mogelijk yield? Ja, zo ging dat toen. Maar wat ik vreeg werd weer of ik een yield-workshop aan wil. Oh. Omdat ik ooit een yield-workshop diende.
Maar het interesseerde me helemaal niks, Nee. omdat ik vregen werd. Ik dacht, ik doe alles ook vregen. Ben ik me er weer helemaal in het verdiepje ging. En toen vond ik het eigenlijk vreselijk interessant. En toen dacht ik, je wil een voorstelling om maken. Ja, en die won gelijk een prijs, de Oh. Mediamatic Award. Ik kreeg gelijk geld van Stichting Doen Oh. om het te maken. Dus alliget te min. Maar het wie krijgt weer dat ik weer wat op rails krijg. Ja. Maar dat is dus in feite het verhaal wat nou een heel soort acteurs, actrices, theaterzelskippen maar te krijgen. Ja. Ha? Ja. Geen geld. En hoe blul je dan nog creatief? Ja. Is het een van de beste dingen geweest van jouw carrière? Om zonder geld te komen? Nee, dat zoekt niet, Cisse. Absoluut niet. Maar ik ben altijd wel bezig van, als het niet giet zat mut, dan moet het zat kind. Dus dan zie ik het weer een oplossing ervoor. en ruil? En wat ik leuk vind, is wel om je helemaal in Yield te verdiepen. Want de vrouw naast jou, Ja, die heb ik Erika boeken van Verdergaal, je hebt boeken van haar lezen, Ja, hè? ja, ik heb zeker. Joop in, in mijn Om onderzoek. te horen dat iemand die heel creatief is, inziet dat geld hele interessante kanten heeft en hele onvermoede kanten. Het gaat helemaal niet alleen maar over je hypotheek, je beleggingen, rijk worden. Geld gaat ook over jezelf kennen en wat je vindt van geld en wat je behoeftes kennen bijvoorbeeld. Ja, en over alle projecties. Hè. Op Yield is natuurlijk ook een ding dat zo'n soort projectie op zit. En dat is hartstikke interessant om dat al te onderzoeken. En ik moet zeggen, na oudering van mijn voorstelling heb ik nog nooit zo'n soort man dan mijn naam had die zo emotioneel ervan werd. Wat dan? Ja, Ja, die vielen die druk, denk ik zeker, hè? Ken ik die zoenen en weet ik wat. Ja? dan. Maar wat vertel je die man dan? Nou, wat het mij daarom gaat is dat als je vrouwen binnen vaker, hè, dat ze kennen van ik vind het geweldig als dust. Maar om man te lieken wel alsof zaken Oerjeeld, zij hun niet vol meer rakken dan dat ik Maar dat is heel apart, want ik zie dit dus Tatterien. En dan vertel je op een gegeven moment van, Yield, en dat had je dwaande. En dat heb ik een jong gezin. En soms dan een keer er wel van wekken lezen. Kijk, en dan denk je, god, dan krijg ik eindelijk eens een bonus, maar dan kiest de bonus en dan geef je een auto verstikken. Ja. Dat gebeurt heel vaak. Ja. Maar hoe moet je daarmee omgaan? Leer mij dat. Want ik wil er ook wel onrustig dat is- van. denk ik meer van. Wat je Dat kan zij bijvoorbeeld, dan. waar het mee begint, is echt, dat weten heel veel mensen niet hoor, wat ze nou echt graag willen doen in het leven. Want als je dat eenmaal weet, dan kun je heel goed bepalen, ik geef wel mijn geld daar aan uit en niet aan iets anders. Als je bijvoorbeeld heel veel van zekerheid houdt, moet je veel sparen. Maar wil je heel erg graag leuke dingen doen met je vrienden, nou, hoeft soms helemaal geen geld te kosten. Je moet keuzes maken. Het is dus heel vervelend als je verkeerde dingen doet met je geld. Ja, maar dat gevoel van het kan me niks verrekken, dat moet je hebben. Dat Yield, dat komt wel. En Ja, dat gilt weet ik ervoor. niet. Ja, dat kerst hebben. Maar Ja. Maar leer leer ik wel dat wat verrekken. had ik nou een theatervoorstelling in? Nou, als naar mij niet theater, wat mij interesseert is, wat is er eigenlijk Yield? En hoe is het eigenlijk de geschiedenis van Yield? En ik kwam er op een gegeven moment achter dat er complementair Yield wie. En Ja, dat is de ruilhandel, hè? Het is een soort van ruilhandel, maar dat is Yield eigenlijk ik. Hè? Maar het verschil is de banken Yield is van schuld. Nou, dat is eigenlijk als iets abstracts, maar als dat terugdenken is, wat voor consequentie dat voor uw duurzaamheid heeft bijvoorbeeld, dat wist ik al net. En complementair Yield, ik heb hier bijvoorbeeld de Brixton Pound bij me. Nou, dit is een noppers, ja. De Brixton Pound. Dit is een week in Londen. En er is mij verteld dat maar deze Brixton Pound, dus lokaal Yield, is die hele lokale economie die kon er weer bovenop komen. Omdat ze Yield op een andere manier inzetten. Nou, zulke soorten dingen, dat interesseert me wezenloos. Daarom hoeven mensen ook niet zo bang te zijn met een crisis als nu. Want als het allemaal heel slecht gaat, gaan wij nieuwe dingen bedenken. Dit soort dingen. En dan komt het wel goed. Er is genoeg voor iedereen. Alleen Yield is misschien niet het beste verdelingsmechanisme. Nou, Kom ik achter. ik hoop dat mensen daarvan leren. Lees die columns, vooral hoe die spaarloonregeling. Die heeft mij 1200 euro opleveren. Ja, ik ken er net een volle met een steeds, maar ik weet er heel blij Maar maar. het zijn dan hele orde Ja. boeien. Hoe een begrafenis, die hoeft maar 1000 euro te kosten. Oké, nou, dat wil ik aanstaan aan de camera's uit binnen. Dan praten we daarvan. Want al die tips die zijn wel heel handig. Want we moeten nou de minuut van. Want alle weekend jouwen wij de mensen de kans om een oproep te doen van een evenement of een speciale actie. En nu is de vlier van Wiesje Spijkstra. Ja, dan ren ik het publiek in. Wiesje Spijkstra. Waar zul je hoe vertellen? En die minuut, ik moet even begint. Nou, je hebt het bij jezelf. Ik heb zelfs braakballen mee. Voor de kinderen vanmorgen in de bibliotheek gaan we braakballen pluizen met kinderen. Dus een leeftijd van 8 tot 12 jaar. En welke bibliotheek? De Centrale Bibliotheek Willemendijk. Nou, doe maar eens zien wat hier hebt dan. Zal ik even kijken? Stinkt het dik? Nou, het valt wel mee hoor. Het is droog spul, dus... ik zal eens even kijken of we wat kunnen vinden.
Ja, ik zeg al die poortjes, nageltjes. Kijk eens. Oh, wat is dat? Dat is een bosmuis. Er zitten zelfs onderkaakjes bij. En hier nog één. Dat is een veldmuis. Ja. Ja, dit is mooi, maar je hebt nog 30 seconden om mensen op te roppen. Oh. Kinderen, kom alsjeblieft met ons braakballen pluizen in de bibliotheek in Leeuwarden. Wat kost het? Niks, gratis. Nee. En wat doet het? Het is hartstikke leuk voor kinderen. Ja? Kinderen zijn er enthousiast over en die mogen de braakballen, de schedeltjes meenemen. Ja, en wat leer je ervan als beer? Ja, het is gewoon leuk. Het is om te zien wat er in de braakbal zit, wat de uilen eten. Ja. En waar komen die braakballen nou uit? Deze komen van de kerkuil, die komen uit Garijp, denk ik. Nog 4 seconden, 2 seconden, 3 seconden. Nou, alle hier komen, mensen. Kom allemaal maar een braakballen pluizen. Ja, de minuut zit erop, jongens. Ja, prima. Maar 11:30. Jij wat Ja? Oké, prachtig. Mooi. 3 miljoen Nederlanders die zeggen verleden weekend optreden van Anke de Vries uit Gietjerk bij de Voice of Holland. Ze waat net uitkeers, maar ja, dat hindert eigenlijk net, want ze dient vanwege een werkstuk van squallen. Ja, Anke, dat vond ik wel heel opmerkelijk. Dan kiest naar de Voice, dan treedt op voor 3 miljoen mensen en ze zegt, nou ja, wie maar voor squallen. Ja, het is natuurlijk ook van mijn eigen ervaring, maar het was wel echt het eerste doel weer op die aan puur verskwalen van mijn eindexamenwerkstuk, ja, om te zien hoe zo'n auditie is. Ja, ik denk dat een heel soort mensen het pensioen hebben. Wij mooien even wat zien laten op dat scherm van die optreden. Zullen we dat even doen? Ja, is goed. Dat wil ik wel even zien. Wat doe je er? Ja, dat weer puur op mijn adrenaline, denk ik. Onzekerheid en denk van je talent gewonnen vandaag. Ja, maar we zorgen nou dat zo voor het publiek of voor die jury die draaien dan om, maar die moet op een knop drukken. En zoeken in een haast drukken? Ja, Nick en Simon? Ja, en die drukken krijg ik net. Nee, heel jammer. Wat was het? Ja, ik kon dat natuurlijk niet zien, maar ook het erom zit ik van, toen nou! Ja. Maar is dat dan flink balen? Dan stist er, ja, maar al die zenuwen stist er voor die mensen. En dan, nou, volgens mij ging het wel redelijk, toch? Ja, ik ben echt heel erg tevreden. En ik baalde ik heel dan net, want het was een hele leuke ervaring. En ik bedoel, ik ga Marco Bassato in het echt zien en Van Vels en Angela en Nick en Simon. Dus ik vond het al lang leuk. Ja. En ze vond het echt zo leuk dat er wat werkstuk die is. Maar lees eens uit, wat is dat nou correct? Wat krijgt je er bijvoorbeeld mooi met zo'n werkstuk? Nou, voor squallen moet je van je eindexamen een werkstuk doen. Hier ik muziek uitzag, dat is vak. En dan hier ik wat muziek met meesken dat. En dan hier ik als onderwerp audities in de Voice of Holland. Ik dacht, mooi, ik even zien. Ja, maar de kinderen net elke koekenbakker kind naar de Voice of Holland. Dat wordt toch uitzocht? Ja, je hebt wel rondes van tevoren. Dus jou mijn peertoers meesken gaan ze zich opjoen. En dan krijg je rondes van tevoren. En dan gaat er een peer 100 die gaan dan naar de blind auditions. Ja. En dat wist ook. Ja. En van die genoten prachtig en dat mooie Friese accent in het Nederlands. Of schaam je ervoor? Nee, hè? Ik ben er trots. Maar we grutsk op wezen. Ja, tuurlijk. Hey, nou maar het optreden verkrijg even wat minder mensen en ik minder joggers, maar net volle minder leuk, denk ik. Nee, waar is het mooi gebracht? Bart Bruinsma. Hoi Bart. Wat is dat dan? Wat is dit voor gitaar, elektrische gitaar? Ja, dat is een Gretsch. Nou, ik snap er helemaal niks van. Jongens, geef hem gong. En dan geven wij daar aan het einde van die netevrede. Jongens, dit wie netevrede en applaus voor deze meid. Super. I told her not to step on the cracks. I told her not to fuss and relax. Pretty little face stopped me in my tracks. But now she sleeps with one eye open. I took my hand under her skirt. Oh, I said, don't worry, oh, it's not gonna hurt. Oh, my reputation's kinda clouded with dirt. That's why she sleeps with one eye open. I said, hey, girl with one eye, get your filthy fingers out of my pie. I said, hey, yeah, girl with one eye, I'll cut your little heart out, 'cause you make me cry.